In deze aflevering van Ronte zorg je dat er fruitbjemmen planten worden in de tuin van Snits. En het kunstwerk in Orde Bekeep wordt op zijn plak zet. Ecoloog Rupmenzwerver is in het Boedendiekslaan om het onderzoek te doen voor de natuurtoets. Dat is een eerste voorwaarde om de terp van de toekomst bouwen te kennen. Er ben je twee wetten van toepassing. Dit is een Natura 2000 gebied, omdat het zo bijzonder is. Dus alleen nog de meest bijzondere natuurgebieden in Nederland die hier bij dat Natura 2000 stelsel. Dus daar binnen vrij strikte regels voor. Dus daar moet aan toetst worden. En wat altijd van toepassing is, dat is de wet natuurbeheer. En dat gaat over beschermde soorten. Dus die geldt overal in Nederland. Daar moet altijd onderzoek naar gedaan worden. De ecoloog zal beschermen of er ook beschermde planten of beesten voorkomen in dit gebied. Dit is zeegerst. Dat is een van de plantjes, een van de zeldzame plantjes die we hier verwachten. Hier stiert het wel aardig massaal. Dus stel je af en toe nog meer plekken stiert hier. Gaspiepers zag ik vliegen daar. En hier een straalje op mijn vierten. Oh, daar heb ik een gaspieper jong nog. Dus daar ken ik nog een nestje. Ja, als er conflicten binnen met de natuurwetten, dan proberen we daar oplossingen voor te vinden. En dan moet er een ontheffing gevraagd worden bij de provincie. Om een stukje iets aan te lezen. In Orde Bekeep is het feest. Het kunstwerk is een paar dagen geleden te plak zet en joen is de officiële opening. Middags inspecteren Wim Molenaar en Kees Poot de boel en moertje Dennis Benedictus van Steeds Bosbeheer. Die het van het begin al de groep stiepert bij de plannen om de bosken van Orde Bekeep om te vormen naar de oorspronkelijke parken van Roodbaard. Ja, best. Mooi. Wij kijken terug hoe we dit hebben gedaan en nemen dit als schoolvoorbeeld voor andere projecten. Dus ik heb hier al met andere plaatselijke belangen zijn we hier geweest, of met andere organisaties. Maar we hebben dit zo opgezet, dit was onze visie, daar wilden we naartoe. En hoe kunnen we dat in gezamenlijkheid doen? En wat kunt u in uw eigen dorp of in uw eigen streek of met uw eigen organisatie daaraan doen? Vaak is het even leren wat mogelijk is. En het gesprek aangaan altijd, hè, dan met de nieuwe groep. We willen veel dingen doen, vinden we leuk. Maar we moeten niet gaan zeuren over formuliertjes en zo. Daar houden we helemaal niet van. Dus een beetje voorbereiden, voordenken, oké. En voor de rest veel doen. En geen formaliteiten. Ik hoop wel dat het veel navolging vindt. Want uiteindelijk, dit is zo'n prachtig project. En zo zijn er veel meer projecten mogelijk. Alleen kom ik er weer op terug als het van onderuit opgezet wordt. Nou, en als je dan zulke mensen naar Dennis dus ontmoet, ja, dan lukt het altijd. Het had heel wat strijd kosten, maar de buurtuin in Snits is hartstikke. Joert worden 30 fruitbjemmen planten en de buurt helpt me machtig mee om alles van elkaar te krijgen. Ik zou er nog een god noemen Fjouwer, dat maakt de Discovery. Discovery, oh, die druk dan. En die Jona Gold? Eerste Discovery, hè? En die nummer 2, die maakt er in die grententuin. Het is die combinatie van dat het eigenlijk voor ieder wat wils is. Van Lietsenberg, maar oudere mensen komen hier graag even herinneren. Dus ze hebben wel interesse wat hier ooit gebeurt. Ja, dit was, het was braakliggend terrein, zonde. En er was voor de kinderen ook verder helemaal niks hier. Dus ja, dan is het hartstikke mooi dat dit verwezenlijkt kan worden. Dus ja, hartstikke mooi zelfs, zeker weten. Dit is wel echt de kers op de taart, meer zullen het dan maar zeggen. Dit is echt zo mooi. Ja, die bjem, nou ja, we beginnen wel jongen. In mei wie dat.
Maar als het dan hier komt en Wico had natuurlijk al die bjemmen uitzocht, wat geschikt weer. En dan wist net precies wat er komt. Maar het is prachtig. Ja, ik zeg hier even of er leefgebied is voor de wetterspitsmoes. En die wetterspitsmoes die jaagt ik voor een groot deel onder water. En daarvoor had er speciale aanpassingen aan de poorten en de stut, zodat er een soort zwemvliezen, zodat die beter zwemmen kan. En ja, ze vangen ik visjes, dat ben behoorlijk zeldzaam. In de Boetendiekslaan bij Blijja onderzoekt het ecoloog Rutmer Zwerver welke planten en dieren mogelijk in verdrukking komen bij de bouw van de terp. Vaakst toch blikken dat er wel een oplossing te bedenken is. Planten die kan eventueel verplanten worden als dat nodig is. En het kan ik wezen dat planten zoveel hier voorkomen dat we zeggen van als er een peer verdwijnen is dat net zo slim. Voor breedvogels zou het wezen kennen dat er een bepaalde periode hier geen meesten komen kennen, bijvoorbeeld. En ja, dat binnen maatregelen werd gewoon denken kennen. En de exacte locatie van de terp leid ik nog net vers. Dus die kan ik op een plek onlezen werd het minste schade doet. Hier begint het hele verhaal. Hier bij Vredewoud, dit was de oorsprong van de wandeling. En dan hier vandaag gaan we naar het Sterrenbos toe, achterdoor naar Molenbos 1 en naar Molenbos 2. En dan naar het Koepelbos en dan uiteindelijk weer hier naar het centrum van Oldenbekoop weer terug. Dat is de basis van het hele verhaal. In Oudebekeep is het tijd voor de onthulling van het kunstwerk. De kroon op het werk van het Koepelbos. Ik ben er trots op dat ik jullie mag bedanken dat dit is gebeurd. Ongekend wat wij hier met elkaar neer hebben gezet. Bedankt. 1, 2. Hey! Harry, bedankt. Ja, doe maar eens op de kraan. Ja. Kom. Wethouder Mirjam Bakker van de gemeente Zuidwest-Friesland is er ook. Ze is onder de indruk wat er al jaar dien is door de buurt. Ja, dit zijn stoofperen. Ja, ze hebben zelf alles uitgezocht. Nou, ze plaatsen nu alles zelf. Dus dit zijn wel de projecten zoals wij ze graag willen zien. En wat vreegt dat van ambtenaren? Ja, soms even op de handen blijven zitten. En met name faciliteren, ondersteunen, meedenken. Soms misschien eens out of the box denken. Maar ja, het is toch wel een andere manier van werken. Maar de mensen die hier mee gewerkt hebben vanuit onze gemeente, die vonden het allemaal fantastisch. Ja, ik ben er 8 jaar heel erg mee bezig geweest. Ik denk ook dat het dan goed is dat er weer naar mensen komen, naar viewer, naar ideeën. En dan word ik natuurlijk heus hageknippen en gewoon onderhoud en mee bezig houden. De mei, ik ben altijd van. Maar dan net meer voortdurend vergaderen en dingen regelen. Gewoon maaien van. Was nou het stokje wel overdragen? Ja. Ja, dat is wel de bedoeling. Bist daar wel aan taal? Zoek het wel los leren kennen, ik weet het niet. Ah ja, ik ben je er gewoon. En het is ook net de bedoeling dat het helemaal los is. Het is de bedoeling dat we het mij elkaar dwangje. En dat die bestuursleden, die hoeven dan ook net meer zo intensief te investeren als wat wij al hier in dingen hebben. Het is natuurlijk een enorme strijd om het kleer te krijgen, maar je doet het voor. Ja, ik ben heel blij. Vorige weken is het voor de Pijnemieren de beslissende reisgekomsten. Komt de ontwerper van de terp van de Takkams naar Blijja en komen we in de kunde met het project in Koudem. Wil je al meer weten over de projecten? Zoek op romte.tv. Ik ben gewoon heel blij. Ja. Ja, het is gewoon een wonder dat het zo is.